centimeter is dat van het water? Nou, zo lang, hè? Hey? Zo'n stukje, zo. Oh, zo. Dat is iets nieuws, hè? Zeer nieuw, ja. Ja, goed. Het is een bord gemaakt van wegwerpbekers. Oh nee, jongen, dat meer dan ja. En er worden 5 miljoen wegwerpbekers in Nederland alleen al op één ochtend weggegooid. Ja. En hoeveel moet zeggen? 5 miljoen. En als je het op een rijtje zet. Alleen nog maar in Nederland. Hè, alleen maar in Nederland. Over heel Europa pakken. Precies. Ongelooflijk. Precies. Dat is, dus dat 5 miljoen? Hey, ongelooflijk, dat is fijn. Ja, maar dat is niet recycleerbaar. Nee? Nee, er zit plastic in. Oh, er zit plastic in en karton, dus het is niet recycleerbaar. Dus daar doe ik dit project voor. Dus ik, nee. Nee, dat is fijn, man. En de afstand, 5 miljoen bekers op een rijtje, is de afstand Brussel-Amsterdam. Oh, dus dat vaar ik nu. Niet te worden. Ja, dat vaar ik nu. Ja? Ik begin in Brussel. Ben ik begonnen. Vanochtend, gisteren was ik in Antwerpen. Ja? En vandaag ga ik naar Gent en Terneuzen. Hey, dat is tof. Ja? Een tof initiatief. En dat is dus om ervoor te zorgen dat die wegwerpbeker verboden wordt. Ja. Wilt u dat de wegwerpbeker verboden wordt? Godverdomme, joh, jongen. Wat gaat er vandaag gebeuren, Marijn? Het gaat beginnen. we gaan zo meteen naar Brussel en dan start ik op mijn boord. En dan start eigenlijk de hele expeditie. Kijken of het inderdaad lukt om dat hele stuk te surfen. Want ik heb natuurlijk wel bedacht, maar ik heb nog niet eerder, niet op dit kanaal staan. En moet straks toch, 4 uur denk ik, op dat boord staan achter elkaar. Gaan we, hoor. Ja. Brussel. Weg uit Brussel. Natuurlijk gevallen. Ik zag een dame op de brug lopen. Ik denk ik zwaai even en ondertussen ga ik te veel naar voren en ik kon het niet corrigeren. Ik zat ook echt helemaal te trillen met het opstappen. Ik heb het zo vaak gedaan en toch is het spannend. Het is gewoon spannend. Mensen eromheen. Moet goed gaan. Dus ik zat echt, mijn vinger was helemaal aan het trillen. Ik voelde me gewoon trillen. Maar goed, ik ben nu, we zijn los op weg, schitterend weer, naar de eerste, naar Antwerpen en naar de eerste overstap bij een grote sluis. Daar moet ik omheen lopen, dat wordt behoorlijk zwaar, daar staat gelukkig iemand op me te wachten. En erg benieuwd,
Maar nou, eerste kilometer is, gaat prima. Ik heb 10 kilometer gedaan. Ik moet nog bijna 40 keer dit stukje. Ah, 385 kilometer. En alleen al te beseffen dat dit, wat ik nu doe, dat een rij bekers is. Die elke dag in Nederland op één ochtend weg wordt gegooid. Dat is echt ongelooflijk. Nu hier gewoon. Allemaal bekers. Achter mij. Als een sliert als het ware. Elke ochtend weer. Wat een impact. En dat is gewoon te veranderen. Of dat moeten we veranderen. Die gewoontes moeten we veranderen. Ja, maar we moeten eigenlijk even... Eigenlijk moet hij... Ja, even de voorkant nemen. Ja. Waarom moeten we er hier uit eigenlijk? Ja, we moeten hier uit. Want ik kan door de sluis. Maar de sluis is dicht omdat het water te laag is. Dus er is te weinig water aan de andere kant. Dus we kunnen de sluis niet... leeghalen. Dus ik moet nu even een stukje omlopen. Super weer echt vandaag. Waanzinnig. Wat een geluk met het weer zeg. Ongelooflijk. Ik hoop dat dit het geluk is wat we de rest van de tocht ook hebben. Kan ik daar ergens aanleggen? Hallo jongens, hartstikke leuk! Oké. Dit is de binnenhaven van Antwerpen. En ik ben over de Schelde aangekomen, maar er is geen verbinding. Ja, ik ben even over de weg geklommen. En ik stap er dan nu hier weer in. Het is heel erg hoog, dus ik denk dat ik daar... via dat trappetje gaat proberen erin te komen. Jij zit urenlang eenzaam op het water. Word jij gezien? Word jij gehoord? Ja, het is geweldig. Ook hier natuurlijk. Ik kom hier aan in Antwerpen en de mensen staan... niemand heeft het ooit zoiets gezien. Zo'n bord wat net boven het water zweeft. Het is bijna magisch natuurlijk. Ze zien niet dat je een motortje eronder hebt. Het is waanzinnig. En het trekt natuurlijk enorm de aandacht. En dat is natuurlijk ook het hele doel van dit project. Zo'n bord gemaakt van wegwerpbekers. Dat moet in één keer het verhaal vertellen. Het is echt één grote snelkookpan, een soort wervelwind, alles achter elkaar door. Maar in Willebroek met de schepen, de wethouders en de burgemeester was daar ook. Wat de burgemeester van Willebroek dan vertelt, is hoe zij hier vanaf 1 januari verplicht zijn herbruikbare bekers te gebruiken bij zo'n festival. En hoe ze dat dus invoeren. 2 weken geleden hebben ze net een enorm festijn gehad. En dat het geen enkel moment, dat het geen enkel probleem was. Ja, dat neem ik graag mee natuurlijk weer ja, in de rest van mijn tocht. Als zij dat in Willebroek kunnen, dan kunnen we dat in Nederland ook overal. Het sterkt me als ik straks in Nederland ben, bij die gemeentes, en om te zeggen, jongens, ga het gewoon doen. Want in Willebroek doen ze het ook en ze zijn er hartstikke tevreden over. Dat is de plank? Ja, dit is dus het bord. Hè? Dus, nou ja, als je de andere kant kijkt. Wat is Plastics Europe? Plastics Europe is een Europese industrieassociatie gebaseerd in Brussel. En wij zijn een lobbyorganisatie, als je wilt. Dus, we hebben dus leden zoals BASF, Covestro. Dus we vertegenwoordigen 90% van de plasticsindustrie, hè, die de plastic korrels inderdaad maakt, ja. In Europa. Ja. We maken
we gebruiken en na één keer gooi je het weer weg. Dat is het businessmodel nu. Ja, dat is het lineaire. En daar willen we dus van afstappen naar het volledige circulaire. En je zal zien bij onze leden, bij onze industrie, dat dat wel volledig begrepen is. En dat de investeringen en de technologieën daar nu op gefocust zijn. Maar je kan ook zeggen, van, is dat niet gewoon al veel te laat? Alle sterren moeten aligned zijn uiteindelijk. Hè? Dus ja. Ik denk dat nu echt het moment is. Wat was dat moment dat die sterren dan op een rijtje kwamen? Ja. En wat voor rol hebben jullie daar zelf in gespeeld? Ik denk dat zeker Europa en de Green Deal... Van Frans Timmermans, hè? Ja, van Frans Timmermans effectief een grote rol gespeeld. We zijn maar één element van een keten, dus we moeten dan ook onze customers... Wel een hele belangrijke grote, denk ik. Zeker weten. Hè? Maar zeker als het gaat over reuse, moeten we ook de retailers en de brand owners mee hebben. De degene die uiteindelijk die plastics gebruiken, die jullie maken. De consument moet het ook wel doorhebben en meedoen. Ja, want als het natuurlijk dan terug op de straat belandt in reuse, dan helpt het ons ook niet vooruit. Ja, ja. Dus in die zin moet er wel die sense of direction gegeven worden. Want je ziet eigenlijk, je ziet steeds meer dat plastics natuurlijk in een slecht daglicht komt te staan. Mensen willen op een gegeven moment geen, of in ieder geval sommige mensen willen geen plastics meer. Je ziet steeds meer, zelfs politieke partijen die zeggen van wij willen helemaal van het plastic af. Ja, wat zeg je tegen dat soort mensen? Maar in het lineaire model kon ik dat ook wel nog zelf begrijpen. Zelf als moeder, als burger. Ja. Ik ben niet enkel managing director van Plastics Europe. Maar wat mij zo fascineert en boeit is nu in de kern van de industrie staan en zien dat het wel allemaal nu vooruit gaat en verandert. Ja. Ja. En als we plastics, die uiteindelijk een schitterend materiaal is qua durability en versatility, kan overal ingezet worden, als we dat in de economie kunnen houden en circulair kunnen houden, en climate neutral ook, en een climate neutral verhaal, alles bij elkaar maakt heel veel uit. Dit is alles wat ze dus in de Schelde hebben gevonden. En dat zijn ze hier aan het sorteren op kleur om dan uiteindelijk weer kunstwerken van te maken. Maar wat zo opvallend is natuurlijk hoe ze dat hier hebben aangepakt. Met echt helemaal alles voor geel, op kleur alles aan het sorteren. Maar goed, deze plastics, dit zijn allemaal plastics die drijven. Hè? Dit is allemaal HDPE, dus dat is drijvend plastic. En zo'n wegwerpbeker, daar zit wel een laagje plastic in, maar dat is een heel dun folie. Dus op een gegeven moment, dat karton dat verweert natuurlijk, dat is weg, maar dat hele dunne folie, dat brokkelt uiteen in hele kleine stukjes. Het is me echt opgevallen, elke minuut schiet er iets onder mijn boord door. Ik zie allemaal kleine stukjes in het water liggen terwijl ik aan het surfen ben. Niet zeggen van die festival wegwerpbeker, of dit dan ook al. Een festival wegwerpbeker. Dit soort stukken. Nou, we zijn hier bij het Paradise City Festival. Het bijzondere van dit festival, en dat zie je wel als je om je heen kijkt, is natuurlijk dat er al geen wegwerpbekers meer zijn. Zij laten gewoon zien dat dat gewoon zonder wegwerpbekers kan. En dan hou je dus zo'n schoon terrein over. En niet alleen dat, supergoeie sfeer. Dus dat is waarom ik hier ben. En ik wil natuurlijk gewoon met de mensen praten over wat ze ervan vinden. En hoe ze dat vinden. En waar we naartoe moeten met die wegwerpbekers. Die doen er wat aan! De Plastic Soup Surfer! Wat vinden jullie van dat zoveel bekers worden weggegooid? Schandalig. Waarom? Ik vind het gewoon überhaupt schandalig dat echt zo mensen dingen kopen dat zo 2 dagen bruikbaar zijn. Mensen zijn er nu veel meer bewust over van ik heb dit en ik heb een beker, inderdaad zoiets. En wat ga ik ermee doen? Ga je dat weggooien of ga je dat gebruiken? Ja. Dat is de grote vraag. Dat is de vraag. Ja. En ik vind dat keigoed dat op deze festivals gewoon gepromoot wordt. Drink je wel eens koffie uit zo'n beker, zo'n wegwerpbeker? Ik drink vaak koffie uit zo'n beker. Ja. Te vaak.
Ja, weet ik niet. Ja, nee, ik vraag het maar. Ja, 5 miljoen beker. Zo met komt. Ja, ik ben ermee bezig. Ik ben ermee bezig. Kijk, ik heb een bord gemaakt van, kijk daar, van wegwerpbekers. Een surfboard? Een surfboard. Dan ga ik op morgen begin ik, ga ik van Brussel naar Amsterdam terug foilen. Op dat soort... Of varen? Ja, hij is elektrisch. Maar ja, ik word een goed bezig. Maar dan word je wat ouder. Ja. Maar denk je wel eens ochtends, als je naar de, ik weet niet, ga je naar school of naar wat ook, of je naar werk en dan haal je zo'n beker met koffie. We hebben op onze campus, wij hebben zo'n draaibare bekers. Het kan wel. Kijk hier, 4 borden, leveren we weer in, worden gewoon afgewassen en weer hergebruikt. Ben je niet soms heel cynisch dat je denkt van, er verandert helemaal niks. Ja, en daarom dat mensen dat ook niet doen, omdat je denkt van, hij doet het niet, dan doe ik het ook niet. Maar er zou iets moeten komen dat zou, het zou moeten gebeuren. En wat voor dingen zouden dat kunnen zijn? Ik zou het niet weten, anders zou ik ervoor gaan. Ja, mooi. Zou jij het weten? Mooi. Nou ja, ik ga op zijn bord staan en ik hoop dat het verschil maakt. Ga jij op jouw bord staan en denken dat jij dan een verschil maakt? Ik heb er geen antwoord op. Nee. Daar laat ik mij afsluiten. Ja. Hey, super dank. Ja, dankjewel. Yo. Wat is dit nou weer, Marijn? Dit was niet de afspraak. Nee. Nee, maar dit is wind tegen en stroom tegen. Dat is op zich, daardoor kom ik gewoon veel minder ver. Dat is 1. Maar ja, je ziet de kade. Op een gegeven moment, ik durfde eigenlijk gewoon niet verder. Ik durfde niet verder. Ik denk als ik straks stil kom te liggen op 3 kilometer hier vandaan. En ik zit hier langs de kade, midden in dat riet. Dan kom ik gewoon niet meer weg. Kom ik er niet meer uit. Dus ik helemaal onder de blubber, alles gaat kapot. Ik beschadig mezelf. Dus ik dacht, ik was echt blij dat ik dit pontje zag. Daar stop ik. Maar ik zag echt die kilometers zo terug tellen. Ik denk, ik heb echt nog maximaal 3. Dus ik dacht, ik moet dit pakken. Ik heb echt de laatste 10, 15 kilometer helemaal niks gezien waar ik ook maar ergens aan de kant kon. Nee. Dus ja. Ja, dat was wel spannend. Maar wat een spektakel in Dendermonde, echt waanzinnig. Die hele band, echt ongelooflijk. En ik zat te denken, ik kom daar langs. En al die mensen die komen blijkbaar voor dat verhaal. En ook voor die hoop. Maar andersom, die mensen die geven mij weer hoop. Dat is een soort besef wat ik kreeg zo. Zij willen graag toch die hoop en die aanmoediging, maar ik wil dat ook van hen. Ik ben nu in Terneuzen. We hebben een event gehad met de gemeente die naar hergebruik over gaan stappen. En we gaan nu de Westerschelde over en we gaan naar Vlissingen. Dat is aan de overkant, een stuk of 30 kilometer. Maar ik denk met de Wing dat ik dat net kan halen op één accu. Toekomst eruit. Gaat
Dit stuk is even lastig voor Marijn, omdat we hier vlak voor de kust hebben eigenlijk de hinderplaat liggen. Doordat hij een redelijke vin heeft, komt hij dus steeds over die hinderplaat heen. Eigenlijk zou je er dan helemaal omheen moeten, bijna eigenlijk helemaal richting Stellendam. Het zag er niet helemaal vlekkeloos uit. Nee, ik liep echt vast en alles en ja, grondzeeën, van alles en nog wat. Het was app, dus het was echt, was nog hard werken. Ja. Ik moet even die gasten helpen. Ik ben aan het kijken op Windfinder, de voorspelling voor overmorgen donderdag. Het gaat behoorlijk waaien, lijkt het. Uit het noordwesten, dus dat is tegen, als ik straks de zee op moet. Ja, hier zie je hoeveel knopen er voorspeld is op donderdag. Nou, is dat nog 2 dagen, dus misschien dat het nog wat afneemt, maar zoals het er nu uitziet gaat het echt poeieren. Heb je echt hele dikke bakken op zee, hele grote golven. En ik heb natuurlijk een vrij zwaar boord. Het gooit wel de plannen in de war, als het inderdaad zo heftig wordt. Mijn naam is Carl Berenvenger. Ik werk bij dezelfde milieuorganisatie als Andy van Dalen hier, Recycling Network Benelux in Nederland. En wij werken samen op het project Mission Reuse. Ik praat het aan elkaar en ik ga het heel kort houden, want we zijn onderweg naar een prachtige locatie, de Korenlei, als ik het goed zeg. En we hebben een aantal sprekers vandaag aan boord, die hun verhaal gaan doen in een paar minuten aan de heer Timmermans. Ja, hallo iedereen. Ik ben dus Vanessa de Bruyne van Bidicup. Wij hebben een systeem van herbruikbare bekers aan 1 euro waarborg. Iets die al heel bekend was voor festivals, dat je een festival afvalvrij kunt doen. Wat als je dat ook elke dag kan doen op kantoor, in kleine horecazaken, in hogescholen, universiteiten, ziekenhuizen. En niet allemaal jullie eigen beker met je eigen logo op, maar één systeem, one cup for all, Billy Cup. We hebben het gewoon een vrolijke naam gegeven. Heb je er eentje bij? Laat ja, zien. Ja, ik heb er eentje bij. Ja, die in de zak zitten. Jeroen, weet je een keer. Ja. Kijk, vals van beleid, en van beleid heel abstract en groot. En wat ik hiermee wil is hem laten spreken met de mensen die de voeten in de aarde hebben. Die echt ermee bezig zijn. Met alle partijen die met de voeten in de aarde, met de handen in de modder zitten. Die kunnen vertellen hoe het echt werkt in de praktijk. En dat het kan. Ik weet niet of u een voorkeur heeft van kleur, meneer? Ik heb geen voorkeur van kleur. Voilà. Ik ben een beetje kleurenblind. Dus ja, als heldere kleuren zijn, kan ik ze goed zien. Dit kan ik heel goed zien. Super. Prachtig. Hey Marijn. Geweldig man, echt geweldig. Goed je te zien hier. Ja, super, ja. Mooi, mooi, mooi. We gaan daar aanleggen denk ik, hè? Oké. Okay. Oh. Ik pak die kaart nu zo meteen even voor me. Knap hoor. Leuk, leuk jou te zien. Anders dan peddelen. Ja. Nou, dank jullie wel allemaal dat jullie hier gekomen zijn. Ik heb een boord gebouwd van wegwerpbekers. Die mede ook verzameld zijn van de grond in Nederland. Dat boord ligt daar. En op dat boord surf ik van Brussel naar Amsterdam. We zijn zo gewend geraakt om alles na 1 keer weg te gooien. En dat is wat ik hiermee wil laten zien. Hè. En ik heb nu gekozen voor die wegwerpbeker. Maar dat had ook fast fashion kunnen zijn. Of dat hadden apparaten kunnen zijn. Maar waarom heb ik die beker gekozen? Die beker is zo alledaags. Daar zitten we allemaal. Iedereen kent dat. Dat is iets waar we elke dag mee te maken hebben. Daarom heb ik die beker gekozen. Als begin, als symbool van die wegwerpmaatschappij. Het office van Timmermans gaat vanaf nu af aan alleen nog maar reuse, geen single use meer gebruiken. Kijk eens. Dankjewel Timmermans. Dank je, Frans. Ja. Dankjewel. Maar we doen het al. Dus het is een permanente aansporing voor iets wat we al doen, wat goed is. Dank voor de gastvrijheid in Gent. Gent is toch wel een van de
meest bijzondere steden in Europa en zeker in Vlaanderen. Toen Marijn met zijn missie begon, was hij nog wel een roepende in de woestijn. En de eerste tijd ging het op die surfplank met een paddle wat langzamer. Nu zoeft hij door het water en ook zijn missie zoeft heel hard, want de mensen zijn aan boord, onze burgers zijn aan boord. We moeten er alleen voor zorgen dat ook ik de juiste wetgeving voorbereid, zodat we dat ook vertalen in concrete wetgeving. Dat we het bedrijfsleven duidelijkheid geven en vastigheid bieden over een lange periode, zodat ze weten als ze in duurzaamheid investeren dat dat ook rendeert en dat we niet om de paar jaar van koers veranderen. Want dan is die investering natuurlijk verloren. Dat zullen we allemaal doen. En ik dank jullie allemaal voor jullie aanwezigheid. Dank u wel. Moet dat bord niet even weg? Wil je het bord weg hebben? Of? Ja. Wat is hier belangrijk aan dat je hier bent? Nou ja, we hebben wetgeving om wegwerpplastic in te dammen. Hebben we in 8 maanden door het Europees Parlement en de Raad gekregen. Dat is in Europa is dat zo snel. Meestal duurt het 2 jaar. En dat kan alleen maar omdat er heel veel maatschappelijke druk is. En jij bent een van de mensen die maatschappelijke druk mobiliseert. Omdat heel veel, zodra mensen het zien, hè, dit is een beetje Cruyffiaans wat ik zeg. Zodra mensen het zien, willen ze dat het anders is. Dus het is zichtbaar en tastbaar. Maar je moet het zichtbaar en tastbaar maken om mensen te mobiliseren. Het is populair. Ja, het is populair. Mensen willen, hè, dat ben jij, dat is David Attenborough. Dat zijn mensen die het publiek bereiken met dingen die men kan invoelen en waar men zich in herkent. Oh, dus als ik mijn gedrag een beetje verander, dan red ik de schildpadden. Of dan zorg ik dat het water schoner wordt. Dat is waar we naar op zoek zijn. Want natuurlijk, het project de duurzame samenleving is zo groot en zo abstract. Ja. Daar krijg je niet gauw steun van mensen voor. Maar het heel concreet maken. Hè, dus als we bijvoorbeeld ervoor zorgen dat we geen plastic rietjes meer gebruiken. Of geen plastic bekers meer gebruiken die je meteen weggooit. Dat, oh ja, dat snap ik. En daar gaan mensen er ook in mee. En ik vind festivals een prachtig voorbeeld daarvan. Ik denk dat hè, ik kom al meer dan 6, 27 jaar op Pinkpop. Ik denk dat je 5 jaar geleden op Pinkpop er niet mee aan moest komen. En nu vindt iedereen het doodnormaal. Ja. Maar wat is dan toch het belang dat je hier met deze mensen bent? Nou, dat het niet ophoudt. Hè. We moeten nog verder gaan, want we hebben een eerste stap gezet. Maar zelfs hier, waar men toch al in Gent vrij ver gaat, als je hier door over het water gaat, zie je overal nog steeds plastic bekers liggen. Ja, ja. Dus we zijn er nog lang niet. Ja. En dat is voor de plasticsindustrie soms even slikken. Ja. Maar het is ook voor hun toekomst belangrijk dat ze weten absoluut, welke kant we absoluut op gaan. En ik wil van hen ook horen, waar maak ik fouten? Wat kunnen jullie wel, wat kunnen jullie niet? Ja. En uiteindelijk kom je altijd wel ergens uit waarbij de industrie ook zegt, oké, nou weten we waar we aan toe zijn. We vinden het niet leuk. Het gaat ons geld kosten, we vinden het moeilijk. Maar we weten in ieder geval waar we aan toe zijn. En daar gaan we aan werken. Dat is wat ik probeer te bereiken. En tot nu toe lukt me dat nog altijd, ook met de industrie. Nee, zeker. Ik ben een groot fan hoor. Okay. We gaan ermee door. Ja, hartstikke mooi, hartstikke mooi. We hebben zo een ontmoeting met de wethouder van Rotterdam. En die zal ook aankondigen dat ze overstappen naar hergebruik. En 's middags is wel spannend, dan gaan we naar de staatssecretaris in Den Haag. En ik wil haar aansporen om concrete doelen in te gaan stellen en daar consequenties aan te hangen. Dat wil zeggen dat als hergebruiknormen niet gehaald worden, dat we bijvoorbeeld naar statiegeld gaan of verboden op wegwerpbekers. Super, ja. Hoi, Vivian, ja. Helaas geen spectaculaire binnenkomst al vliegend.
Ik vond dit al heel spectaculair. Oh, jij vond het. We zullen even wat beelden, we zullen wat foto's maken. Zullen we daar gaan staan? Dan ja, staan we, ja. Wat ik aan het doen ben is 5 miljoen bekertjes aan het afleggen. 5 miljoen bekertjes op een rijtje. 385 kilometer. En die 5 miljoen bekertjes, dat is hoeveel we weggooien in één ochtend. Volgens jullie cijfers. Ja. Maar ook volgens de cijfers van CE Delft. Ja. Dus daarom doe ik dit. Maar ik wil ook concrete maatregelen. En daarom ben ik blij dat ik met Mission Reuse samenwerk. Die zorgen ervoor dat die gemeentes handvatten krijgen om uiteindelijk stappen te gaan zetten. Ja. Maar dan heb ik nog wel een verzoek. Vertel. Zullen we nou afspreken dat als aan het eind van 2025 we geen 40% reductie hebben, we gewoon voor een statiegeldsysteem gaan voor die bekers op straat, want er hoeft echt geen koffie minder op straat voor of in een kantoor voor gedronken te worden, als we nu die wegwerpbeker afschaffen, totaal compleet. Ja. Dus dat wil ik hier... Dat wil jij graag meegeven. Dat wil ik aan jou meegeven en het heeft goed gewerkt. Ja, is goed. Is goed, jongen. Is goed. Ja. Ja, is heel goed. Hey, één moment. Even stil nu, want wij moeten via. Okay. Ik wilde ook nog graag even toch iets tegen je zeggen. Want ik moet je heel eerlijk zeggen dat het wel heel erg indrukwekkend is wat je aan het doen bent, Marijn. We willen uiteindelijk naar een leefbaardere planeet, ook voor toekomstige generaties. Ik waardeer het enorm dat jij dit soort inspanningen doet. Dus echt een grote chapeau, een harte proficiat. Big man. He's a very big man. Ja. Oh ja, je bent hartstikke blij. Dat is heel fijn. Ja, en je hebt allemaal fans die nog blijer zijn dan ik, volgens mij. Ik heb wel nooit gezien. Ja. Hij heeft mij ook wel nooit gezien. Ja, er staat dus op van wegwerp naar hergebruik. Nou, iedereen die iets met circulaire economie heeft... En ik mag hem op gaan hangen, of is hij voor jou? Nee, jij mag hem heel graag hangen op iedereen die bij jullie naar binnen loopt. Helemaal goed. Dat is het idee. Je hebt de consument, natuurlijk. De consument die waarvan je ziet dat er steeds meer wens is om goed te doen, hè, duurzamer te leven. Maar dat is nog steeds 1 of 2% die uiteindelijk maar die herbruikbare beker gebruikt. Wat is nou uiteindelijk de rol van regelgeving om zo'n transitie te versnellen? Ja, ik denk, hè, ook als je kijkt naar de bekertjes die net de zwerfinator had meegenomen, dan zie je dat er een heleboel bekertjes zijn die uitzien alsof ze van papier zijn en gemakkelijk te recyclen zijn. Maar vaak bevatten die wegwerpbekers gewoon plastic. En heel veel consumenten weten denk ik nog niet eens dat ze iets gebruiken wat helemaal niet goed is voor het milieu, wat moeilijk te recyclen is en noem het allemaal maar op. Dus dat is één. Dus bewustwording, daar kunnen we natuurlijk het een en het ander aan doen. Maar daarnaast zijn we ook bezig om ban te krijgen op single-use plastic wegwerpbekertjes. Dat is alvast een begin. En ik hoop heel erg dat ook met dit soort acties die jij nu aan het doen bent, maar ook met de maatregelen die wij nemen, dat we een impact kunnen maken. Maar het is ook wel zo natuurlijk dat ik heel blij ben met bepaalde Europese regelgeving alleen al. Dus de single-use plastics richtlijn, dat zijn goede stappen om te zetten. Toch nog even terug naar die reductietargets. Stel, het lukt niet om die reductie van die wegwerpbekers te behalen. Zou het mogelijk zijn om zo'n target te stellen, net zoals dat gedaan is, voor statiegeld? Een reductietarget waarbij we zeggen, tenminste 60% minder wegwerpbekers. En als dat nou niet gebeurd is, dan voeren we een statiegeldsysteem in. Weet je, kijk, als je beleid maakt, dan ga je er natuurlijk vanuit dat het ook werkt en dat mensen zich eraan gaan houden. Ja. Dus die discussie komt wat vroeg, hè, om te kijken van wat nou als het niet lukt, wat dan? Ja. Maar ik wil wel die doelen halen. Dus op het moment dat het niet blijkt te werken, moet je kijken wat je aanvullend kunt doen. Ja. En ik heb jouw oproep ook wel goed gehoord dat we dat ook wel moeten gaan evalueren. En dat we in 2025 moeten kijken van heeft het ook echt een impact? En dat je ook elkaar waarschuwt voor partijen die de regels proberen te omzeilen, want dat willen we gewoon niet met z'n allen. Nee. Dankjewel. Hey, heel veel succes. Ja, jij bedankt en wie weet tot een volgende keer.
Ik ben hier in de Shore. Hans van den Broek. Welkom. Dit is een strandtent. Ja. En jullie zijn op allerlei manieren bezig met duurzaamheid. Ja. Maar ook met herbruikbaar. Ja. Ja, dat hoort daarbij. Ja. Maar kan dat uit? Ja, dat kan zeker uit. Je moet natuurlijk eigenlijk, wat het probleem van wegwerpen is natuurlijk dat die alle dingen die in die prijs horen er niet in zitten. En die doen wij er wel in. En dan kom je op herbruikbaar uit. Maar dan moet je ook even dat goed uitleggen aan je klanten. Dus dat is er wel belangrijk bij, dat je goed uitlegt waarom je bepaalde dingen doet en waarom je bepaalde dingen niet doet. Zoals wat? Een concreet voorbeeld? Ja, rietjes weglaten bijvoorbeeld. Ja, je moet uitleggen waarom dus mensen geen rietje krijgen soms, weet je wel. En als je dat uitlegt, dan snappen ze het wel. Maar daar heb je meteen een goede business case. Want iets niet kopen is altijd goedkoper dan het wel kopen. Ja. Dus als je dat uitlegt, kost niks. Ja. En rietjes kopen wel. Dus, ja. Maar je personeel, dat kost wel weer tijd. Dus als die moeten uitleggen... Nee, maar die zijn hier toch, weet je wel. Dus die paar seconden extra, dat is ook gewoon aandacht die we normaal aan de klant besteden. Ja. Dat is ook gewoon belangrijk. Trek jij dan een bepaald soort klanten, denk je? Ja, dat denk ik wel. Ja, ik denk dat wij wel klanten trekken die daar ontvankelijk voor zijn. Maar die groep wordt steeds groter. En ik denk ook dat dat tipping point waarbij duurzaam ondernemen zeg maar minder loont dan niet duurzaam ondernemen, dat zijn we nu voorbij. Mensen die trappen daar niet meer in, zeg maar. Die vinden dat ook gewoon echt belangrijk. Ja. Dat geldt voor die statiegeldbekers ook, weet je wel. Er is een heel klein groepje die wil vast blijven houden aan dat comfort van iets kunnen meenemen en daarna kunnen weggooien. Ja. Maar er is ook een hele grote groep die zich echt aan jou wil binden. En de statiegeldbeker is daar gewoon een heel goed voorbeeld van. Ik bedoel, wij hebben samen met een paar andere koffiezaken hier in Den Haag gezamenlijk dezelfde beker, maar ze hebben allemaal een andere sleeve. Ja. En ze kunnen ze overal inleveren en om de zoveel tijd gooien we alles op de hoop en dan sorteren we het er even uit. En dat zijn mensen die zich echt gebonden voelen aan die aantal zaakjes. Wordt herbruikbaar de norm, denk je? Ja, absoluut. Kijk, ik vind sowieso, bezit is per definitie niet efficiënt. Gebruik is wel efficiënt. Dat zie je op heel veel verschillende facetten van de economie die plaatsvinden. Nou, fietsen zijn scooters, auto's of bekers. Maar dan moet je natuurlijk nog steeds goed nadenken over waar die beker dan van gemaakt is. Kijk, we hebben nog steeds een laagwaardige plastic beker. Dus daar moeten we ook stappen zien te maken. En die discussie volg ik wel op de voet, want uiteindelijk moeten we ook in het geheel gewoon minder plastic gaan produceren. Ja. Ook al is het herbruikbaar. Dit probleem, niet alleen dit probleem, maar de meeste problemen die wij proberen te tackelen met onze duurzame bedrijfsvoering, zijn het gevolg van een verkeerd georganiseerd economisch systeem. En als ik dan merk dat de meeste mensen nog stemmen op een partij die dat systeem probeert in stand te houden. Ja. Of mensen toch kiezen voor comfort ten opzichte van duurzaamheid, wat je nu heel erg ziet in stijgende energieprijzen en zo. Dan denk ik, ja, gaan we op tijd zijn, weet je wel? Dat is spannend. Word jij wel vermoedig? Ja, ik word regelmatig ben ik, of regelmatig wil ik niet zeggen, maar ik kan natuurlijk ook sceptisch en cynisch zijn. Ja. Maar juist zo'n tour brengt mij in contact met allemaal mensen die juist heel erg positief zijn en heel erg graag verder willen. Ja. En dat maakt eigenlijk dat je elkaar opstuwt en het gevoel hebt van ja, het kan wel. Ja, hey, dankjewel Hans. Ja, hey, super dat we hier zijn. Dank je. Ja, we zijn in Scheveningen. Volgens het programma zou ik vanuit hier naar Katwijk en Zandvoort surfen. Maar ja, je ziet het, het is windkracht 5, 6 uit het noorden. Die golven zijn echt 2 meter hoog. Ja, dat is gewoon te gevaarlijk om met mijn boord hier het water in te gaan. Dat boord, dat is hartstikke zwaar. Het is niet anders dan dat ik gewoon met het busje die kant op rij. Ja, ik had er ook naar uitgekeken om een stukje te downwinden met jou. Ja. Ook een beetje om je met dit boord op het water te zien, want wauw, wat een werk zit erin, denk ik. Ja, zeker. Zijn we een beetje nog bezig. Ja. Hey, maar hoe maak jij verschil? Ik probeer wel heel erg erop te letten wat ik gebruik. Ik doe bijvoorbeeld altijd mijn flesje bijvullen. Ik koop eigenlijk zelden plastic flesjes. En je afval ook netjes scheiden. Dat vind ik ook een belangrijk punt. Die tocht nu bijna volle 6 dagen inmiddels, achter elkaar door. Heel veel zon gehad, maar toch ook fysieke inspanning. Een paar keer heel koud geweest ook.
ja, dat merk wel dat dat fysieke, dat ze tol eist. Het is midden in de zomer, het is heel licht weer geweest. En precies de dag dat ik een stuk over zee moet, waar het op aankomt, daar, dan is het keiharde noordwest tegen. Eigenlijk geniet ik het meest van zo'n moment dat zo'n dronken vent me om de armen vliegt. Of zo'n havenmeester die helemaal die naar zo'n bord kijkt en echt denkt van wat is dit. Dat zijn de meest pure momenten toch van zo'n tocht. Kijk hoe mooi. Ik ben nu in IJmuiden en ik ga naar Amsterdam. Het is het allerlaatste stukje van mijn tocht. In Amsterdam word ik opgewacht en dan ga ik die beker die ik al mee heb sinds Brussel inleveren. En daarmee is de expeditie ten einde. In ieder geval dit deel van de expeditie, want hierna komt natuurlijk het werk dat we achter al die gemeentes aan blijven gaan. En op blijven roepen tot hergebruik. Oh, dit gaat al zo. Met het trappetje afgaan en alles. Nou, Gabbies. Tot over 15 kilometer dan. Ik ben nu in Amsterdam natuurlijk. Nog 800 meter tot de finish en het kwam zo net wel echt binnen. Ik heb echt enorm veel gesprekken. Zoveel mensen ontmoet in zo korte tijd. Kan één persoon verschil maken, denk je? Ja, tuurlijk. Ja, ja, zeker. 5 miljoen bekers, één persoon. Ja, maar het is toch één beker. Als iedereen denkt, nou, laat ik nou die ene zijn die het verschil maakt, dan ben je met 5 miljoen mensen. Ik denk dat de meeste grote problemen door één persoon opgelost worden. Iedereen kan verschil maken, maar moeten we gewoon allemaal samen zijn en kunnen we een different maken. Het moet ook. Soms gaat het wel eens wat langer duren, maar ik denk wel dat, dat daar de verandering begint. Ja. Wat me eigenlijk het meest is opgevallen met hoeveel enthousiasme het ontvangen is. Kijk, een van de mooiste momenten of de meest verrassende momenten was die burgemeester in Willebroek. Die had het over, wij zijn mensen van hoop. Dat symboliseert volgens mij ook die hele tocht. Dat is wat we aan het doen zijn. Momentum aan het creëren, hoop aan het creëren en mensen erbij te betrekken. Dat is waar het over gaat. We gaan nu even een officieel momentje doen. Over ongeveer 800 meter... Daar in de Oosterdok is het klaar. Nou, om je te beseffen dat dit het einde is van die sliert aan bekertjes van helemaal Brussel tot aan hier. Die 5 miljoen bekertjes. Dit is dat laatste stukje. Nou ja, dat besef dat dat morgen weer gebeurt, dat moet ons aanzetten om herbruikbaar de norm te maken.
Zo. Dankjewel. En een euro voor jou. Super. Alsjeblieft. Hoi.